Mijn naam is Ramon Dankelhoff. Ik ben eigenaar van Let's Go for the Best. Met die naam zetten wij een statement, Let's Go for the Best. We zijn wereldwijd altijd op zoek naar de allerbeste, de meest innovatieve en betrouwbare LED-verlichtingsproducten. En daarvan zijn wij importeur in de Benelux. We zijn hier bij Gamma Heerlen, de woonboulevard. We hebben hier intelligente lichtmasten toegepast. Deze lichtmasten die dimmen na sluitingstijd terug naar low power. Daarmee besparen we heel veel energie, maar de intelligentie zit in het feit dat hier op het terrein diverse draadloze sensoren zijn toegepast, waardoor bij beweging, als mensen alsnog naar buiten komen na sluitingstijd, de lichtmasten teruggaan naar full power. We zijn hier bij Snowworld Nederland en wel het filiaal in Landgraaf. De uitdaging die hier lag was dat Snowworld heel graag witte sneeuw wil hebben. Dat is ons gelukt. We hebben een toepassing gedaan in de LED-chip met ultraviolet. En daardoor hebben wij als enige producent wereldwijd ultrawitte sneeuw kunnen realiseren. Links ziet u inferieure LED-techniek die helaas veelvuldig wordt toegepast bij scholen en verzorgingstehuizen vanwege de scherpe prijsstelling. En rechts ziet u een kwaliteits-LED-product dat er zelfs voor kan zorgen dat kinderen op school 15% beter presteren. We zijn hier bij een wereldprimeur. De gemeente Maastricht heeft hier draadloos dynamisch gestuurde verlichting. Het armatuur bevat in tegenstelling tot een standaard armatuur 2 kleuren met LED-chips, witte en oranje. De gemeente Maastricht kan draadloos op afstand de kleuren van het armatuur sturen. In de spits doen ze veilig licht wit, in de avonduren komt er oranje bij het wit en in de nachtelijke uren hebben we hier oranje verlichting die tevens vleermuisvriendelijk is voor dit gebied. Ik zoek mensen en bedrijven die geloven in de meerwaarde van onze producten. Dat zijn onder andere overheidsinstellingen, de provincie Limburg, scholengemeenschappen, architecten, energieadviseurs, facilitair managers, zorginstellingen en uiteraard banken en andere financiële instellingen.